Letters from Birmingham Jail, dat was de titel van de Martin Luther King avond, georganiseerd door de Amerikaanse ambassade. Op 16 januari is de geboortedag van King herdacht en in dat kader heeft de ambassade de avond gewijd aan het nalatenschap van Martin Luther King Jr. De dominee en politicus heeft in 1963 zijn wereldberoemde I Have a Dream speech voor 250.000 personen gehouden. Deze speech was het beslissende moment voor het opstarten van de mensenrechtenbeweging. De jeugdambassadeur 2017 van de Amerikaanse ambassade, Modesty van der Leuf, hield een presentatie over het leven van Martin Luther King Jr. Volgens haar staat zijn boodschap in het licht van empowerment, creativiteit, dienstbaarheid en geweldloosheid. De MLK Day of Service vindt elk jaar plaats op de derde maandag van januari en is de enige federale feestdag die wordt waargenomen als een nationale dagdienst. Een dag op en geen vrije dag. Niemand zit stil. De MLK Day of Service is een onderdeel van United We Serve, het nationale initiatief van president Ronald Reagan om service te verlenen. Het vraagt aan alle Amerikanen, maakt niet uit uit welke laag van de gemeenschap, om samen te werken, om oplossingen te bieden voor hun meest urgente nationale problemen. De MLK Day of Service stelt individuelen in staat om gemeenschappen te versterken, barrières te overbruggen, oplossingen te creëren voor sociale problemen en ons dichterbij brengen met de visie en de droom die Martin Luther King Jr. had. Brian Marcus van de Amerikaanse ambassade citeerde uit de brief die King in de Birmingham gevangenis heeft geschreven. King was gevangen genomen omdat de autoriteiten vonden dat hij voor sociale onrust zorgde, ondanks dat zijn acties geweldloos waren. Deze brief is één van de bekendste geworden in de Amerikaanse geschiedenis. My dear fellow clergymen, while confined here in the Birmingham City Jail, I came across your recent statement calling our present activities unwise and untimely. Seldom, if ever, do I pause to answer criticism of my work and ideas. If I sought to answer all of the criticisms that come across my desk, my secretaries would be engaged in little else in the course of the day, and I would have no time for constructive work. Tot zover een citaat uit de brief van Martin Luther King Jr. Deze brief verdedigde de strategie van geweldloos verzet tegen racisme. In de brief staat verder dat de mensen een morele verantwoordelijkheid hebben om onrechtvaardige wetten te overtreden en directe actie te ondernemen in plaats van te wachten op de mogelijkheid dat gerechtigheid door de rechtbank zou komen. De Martin Luther King-avond is gehouden in het CCS.